Ja, bij mij zit Romy Vaassen en de coach Annemarie Jansen. Ja, gefeliciteerd. Jullie zijn eind april naar Amerika geweest voor de wereldkampioenschappen cheerleaden. Ja. Dat is volgens mij heel bijzonder. Want cheerleaden hoor je niet zo vaak hier in Nederland. Nee, het komt in Nederland heel weinig voor. Ja, waar ligt dat aan? Ja, in principe, ik denk dat het hier nog gewoon ontdekt moet worden. Want het is echt een Amerikaanse sport, mag ik het noemen, hè? Ja, toch? Het is een Amerikaanse sport, ja. Echt voor basketbal en American football, toch? Daar zijn de cheerleaders bekend, hè? Daar komt het oorspronkelijk inderdaad vandaan. Ja, en die sporten die zijn hier ook niet echt super populair, hè? American football bijvoorbeeld. Nee. Maar goed, jullie zijn naar de WK cheerleaden geweest. Ja. Hoe zijn jullie daar beland? Wat heb je ervoor moeten doen? Als allereerste hebben we ons moeten plaatsen voor de Nederlandse kampioenschappen. Ja. Daar de titel binnenhalen, Nederlands kampioenschap. En dan mochten we door naar de wereldkampioenschappen in Amerika. Wauw. En daar heb jij dus voor gezorgd. Onder andere. Toch? Als coach. Ja. Hoe moeilijk is dat om dit te bereiken? Oh, ja, dat is wel heel pittig inderdaad, toch wel. Ja? Ja, er komt wel heel veel bij kijken. In ieder geval heel veel tijd. Ja, want hoeveel uren in de week trainen jullie? Nou, nu voor het WK hebben wij wel op een hoog niveau getraind. Ongeveer 12 uur per week. 12 uur per week? En dan indirect komt er nog veel meer bij kijken aan training en oefening. En, Zo. Ja. Dus iedereen moet wel echt heel gemotiveerd zijn, hè, om dit... Ja, want iedereen heeft er nog een school of stage of werk langs. Dus we vragen wel heel wat van onze leden. Maar ze zijn allemaal zo gemotiveerd. En ja, hun hart en ziel ligt op dezelfde plek als bij mij, zeg maar. En dat is echt bij het cheerleaden. Ja, want wat is er nou zo leuk aan cheerleaden? Kun je ons dat uitleggen? Sowieso het werken in teamverband. Je moet met elkaar presteren of wil je wat kunnen bereiken. Sowieso de combinatie, het turnen, stunten en dansen. Ja. Dat vond ik echt een uitdaging om dat te gaan proberen. Want heb jij geturnd vroeger of iets anders eerst gedaan? Of, alleen streetdance ervaring had ik. Oké. Ja, en jij zelf? Voordat ik had een brede danservaring en geen turnen, geen acrobatiek, nog nooit geprobeerd. Dus, want hoe lang doen jullie dit al eigenlijk? Ik heb ruim 10 jaar geleden de vereniging opgezet en dat begon toen nog heel kleinschalig en op amateurniveau en dan is het nu in 10 jaar uitgegroeid tot dit. Ja, tot dit, tot een reisje naar Amerika. En volgens mij hebben we ook beelden van jullie dat we jullie in actie zien. Dat zou natuurlijk wel leuk zijn als we... Want ja, veel mensen weten misschien... Ja, wat ik me kan herinneren is natuurlijk de jel. Dat je met, hoe heet die dingen? Die pompons. Pompons. We hebben een weet ik veel wat. Ja. Toch? Dat hebben jullie ook. Wat is jullie jel dan van jullie vereniging? Eigenlijk hebben we als vereniging niet een echte jel. Maar worden we geboekt voor een optreden, dan zullen wij zelf... Oh, dan maak je echt voor die... Maar het zijn altijd die letters, toch? Dus altijd we hebben, of niet? Nee, wij proberen eigenlijk altijd een beetje het stereotype weg te nemen... dat wij letterspellende, huppelende meisjes zijn. Want het is wel echt een atletische sport. Ja, we zien jullie hier in actie. Ja. Kun je iets vertellen wat we zien? Het is een sprongenserie, die wordt geëindigd met een tumbling pass. En dit is gewoon echt turnen ook, toch? Ja. Echt turnonderdelen. Ja, en er komt heel veel kracht bij kijken, lenigheid. Energie vooral. En volgens mij is het ook nog best wel gevaarlijk, of niet? Als jullie zo helemaal gelift worden en... Ja, cheerleading is in Amerika voor dames de meest extreme sport die er is. Zeg maar, ja, als je naar de cijfers kijkt qua welke sporten... Of hoe zou ik het zeggen? De atleten met welke sport ze in het ziekenhuis belanden. Zeg maar. Oh ja, dan staat cheerleading op nummer 1. Ja. En hebben jullie wel eens iets gebroken of gekneusd? Of, Ja, we hebben wel eens ongelukjes gehad, maar ik wil liefst eigenlijk even afkloppen. We hebben geloof ik nog nooit iemand gehad die echt iets brak met het cheerleaden. Maar ja, er komt wel van alles bij kijken. Wel een stoot tegen de neus of een enkel die verzweekt. Of kleine dingen. Maar we passen wel heel goed op elkaar. Ja, we doen altijd alles met spotters. Dat wil zeggen dat je vangers erbij hebt staan. Daar zijn ook regels voor en daar hou je aan. En als je heel goed aan die regels en de techniek houdt, kan er niet veel misgaan. Geconcentreerd werken, weten van elkaar wat je kan. Want hoe is het eigenlijk in Amerika gegaan? Wat voor resultaat hebben jullie behaald? We zijn in Amerika met de meidengroep zijn we 11e van de wereld geworden. Zo. En met de meiden- en jongens gemengde groep zijn we 17e van de wereld geworden. En hoeveel groepen deden er aan mee? Eigenlijk 70 landen. Zo, nou supergoed dus. Ja. Toch? Ja, fantastisch. Ja.
Ja, waren jullie zelf ook blij met het resultaat? Of Ja, hadden jullie toch zeker wel weten. hoger ingeschat? Nee, Nee, we was zijn wel, tevreden. Ja. Ja. Ja, het was de eerste keer dat Nederland deel zou nemen in zo'n WK. En Oké. dan die eer hadden wij dan om daar als Ja. Team Netherlands te verschijnen. Wauw, en dan meteen En dat zo was ook hoog? wel eng natuurlijk. Want Ja. de Je wilt niet afgaan. verwachtingen lagen Ja. hoog. Maar ja, voor zo'n eerste deelname hebben we echt wel alles eruit gehaald. En En een nu goed bedoel je... visitekaartje achtergelaten. Sorry, wat zei je? En Nederland echt op de kaart gezet. Ja. Dus een Ja, visitekaartje bedoel, jullie, achtergelaten. jullie hebben nu dus meegedaan aan het WK. Wat ga je dan nu doen? Ik bedoel, dan heb je dat gehad, kom je terug, heb je een goed resultaat neergezet en dan? Wat is dan de volgende uitdaging? Nou, toen we in 2011 het NK wonnen, toen plaatsten we ons zowel voor het EK als het WK. Het is dan een beetje krom dat het WK eerder plaatsvindt. Dat hebben we nu dus gehad. En onze pijlen zijn nu gericht op het EK. Dat is in eind juni in Amsterdam dit jaar. Dus Dit dat jaar is wel nog? fijn dat het Dat is is lekker snel. dichtbij. Ja, maar ook Ja. snel. Ja. En dan komen alweer de rondes waarin we ons voor 2013 kunnen plaatsen. Dus het NK is dan weer onze volgende stap. Mhm. Ja, maar we willen wel aan de top blijven natuurlijk. Dus Ja, we zijn absoluut. wel heel hard nou aan het trekken. En iedereen is in Amerika ontzettend geïnspireerd geraakt. Dus iedereen gaat nu nog een tandje hoger. En wat Ja. heeft dat zeg maar voor de groep onderling betekend? Ik kan me voorstellen, hoe lang zijn jullie daar geweest in Amerika? 8 dagjes. Ja, wat doet dat met de groep? Als Ja, je de zo groep wordt intensief... eigenlijk hechter. En ja, je gaat veel met elkaar om. Je maakt veel dingen met elkaar mee. Je ziet andere groepen waar je weer... heeft jullie dat ook geïnspireerd? Ja, zeker. Ja, Ja. Want Ja. wie vonden jullie nou echt goed? Als allereerste zeker Top Gun. En wat is dat? Top Wie- Gun waar is kwamen een die vandaan? Amerikaanse all-star groep. Ja? En hebben die ook gewonnen of wie heeft er gewonnen? Ja, er zijn zoveel categorieën Oh, dat er oké. heel veel winnaars Ja. zijn. In het gesloten WK, dat is land tegen land, was Team USA echt de grote winnaar. Nou, Ja. vanzelfsprekend ook Ja, natuurlijk. toch? Als die niet En daar zouden zaten, winnen, zitten echt wel helden in. Ja. Ja. Maar Juist. we hebben daar ook iemand gezien, dat was voor mij, ik vond het echt ontzettend bijzonder. Dat was een jongen die vroeger cheerleader was en vervolgens verlamd raakte en in een rolstoel kwam. Ja. En nu heeft hij een rolstoelmaat laten maken waardoor hij nog steeds kan cheerleaden. En, hij is, Vanuit de rolstoel? Ja. Oh, dat is wel bijzonder. Ja. We hebben vandaag ook de rolstoeldansers. Ben Daarom, ja, dat is inderdaad een link Maar hij zat inderdaad. in een rolstoel en hij kon toch cheerleaden. Ja. Ja, hij is de first wheelchair partner stunt, zoiets dergelijks. Maar wat heet deed hij dan? als Wat moet ik me daarbij voorstellen dan? Ja, partner stunt is een categorie in cheerleading waarbij je 1 man en 1 vrouw hebt. En die man die tilt het meisje op verschillende manieren. En dan Ja. komt ze bijvoorbeeld met een salto omhoog en dan eindigt ze op 1 hand bijvoorbeeld of zo. Dat soort spectaculaire dingen. Nou moet je je voorstellen dat hij in een rolstoel zit en een graadje moeilijker is als iemand die gewoon op 2 benen kan staan. Ja. En die jongen die was daar en die gaf een demonstratie. En daar heb ik mee gepraat. Ik heb hem zijn hand geschud en dat was voor mij echt heel bijzonder. Wauw. Ja. Ja, te gek. Ja. Ja, we gaan jullie volgen op het EK en op de NK's die er allemaal aan gaat komen. Heel leuk dat jullie hier waren. En heel veel succes verder. Dankjewel. Dankjewel. Dank je.